No fees. Ja toch, na iten sabe de dape. Oh, so je si faya go amna criminele da. Ino be amana sabe go tak na olana bala no be go tak na amana. No. Bigis ma be bar mi na abuilat. Daarom ik altijd mi be haar go abuilat. Ino kan go tak na de mati. De mat na criminele. Daarom ik niet meer bij de matina zo aboeida. Olana da. Dus bijna mi bodin si ook toe. Ja toch bijna mi bodin si ook toe da. Ik mi bij de jumati da. Dan mi bij wakana da. Na de soort nee voor jullie bocha toe. Daarom ik me bij tak nom doe deze aan het. En me adviseer maar voor de contact tak na de soort moeilijk of matifi da. Nou, in een stak positief ben lul na gomi bij haar gomi. Komt dat? Dat ik doe naar de boeien, maar dan ga ik tak aan de man. Ja, nou je maar gewoon die de man met de man was komt toe. En wie denk je ga ik tak aan de man zie? De mina met ik bad, dan meet gangster de boeien zo plegen. Meet gangster de boeien zo plegen. Daar heb ik nu bar alas magba. Sabi gis maar met hij met die mensen niet pokoe konden. Tak de boeien is naar criminelen. Dat zou mij doen. De bigis maar dat hij mistak jullie doe ook green extra. Temi tak bigis ma na oudere sa bigi mo romita. Temi tapagag de me guaro ko da. Ja de bigis ma bar mi. Ja de bigis ma bar mi da. De bigis ma bar mi da mi arki. De bigis ma bar mi da mi arki da. Dat so boy na criminele. Konina ma ya fu bies ni poku da. Sma sa bigi mo romita me guaro ko da. Da de ma tak eu if you have one going to go to Ogrina and the one, as you see, now go to Dala in every day. Direct time, me have been going for me. Now, get the short boy that me had, get the short boy that me had, open like this, make them a long wash coat. But go tak now, the short boy that minute was a natty. No. Me take it like some don't criminal to. Haar one gongi, dan take that harik mop of Jason. Of no content by Japan. So I'm a ben go tak now. Me take it direct. Amasa ki sama keri da. So ibe kan go tak na demanda sabe double. No kan be mo fodoro na you. So ibe kan go tak na demanda. Ano trafasiere. Afasta go tak na amata. Da mi te ba suma de boydata. De mo si ulek na de kwa mate ba. Mate gangster de mo play. Go met kwa mate ne ab gongat misa. De na mate gangster de mo play. Amat sa go tak ko na ngam. Amana sino ab gonga you next. Temi besing mi poku eko da bigis ma bar mi badok oudere te nga ma tapawak dakta. Da mi sabe badok tak mi gong na har gide sok boy dati. Tak temi tak go mi demanti tok na klar talig direct har mi gong. Daarom ik ube bari gedak suma nas klei say har gong da pe in Facebook. Ina sap suma de boy fu straat onda. No har gong gide boy da tak gewoon spantori nga de ma da chef ina si de ma in jari pe tang. Daarom ik ubeshi tak mi be haar gong in the life gilando. Kapalani da. Daarom ik ubeshi mi be haar gong in the life. Daarom. Na me de ma dak efu koy mi jare me situala malakiri. En de me stak dan wa gonda. En de me bel school to gi amali sanas klais tak luka haar wa gonda pe. De me sen school to kwa ina oso. Dan na yude mane kom. Mi be opu aik bato. Mi be baru nuto. Takin dan de sot boy dat inom go tak taki de mo si yule kwa mate. En dan moet playmate gangster die vali aan. De maat na ngay gong ye go de te ma harik mo pof jaso. Mino like ku model, wa harik mo pof jaso. Nokal be na ma oso nokal be asansa. Na ma saki sama ke rida. Mi te ik balek sa de ma si do. Na de kom make de ma si de ma playmate gangster di. Tek de ma kan say tapu. Ma kan de yana so ma bisrefi irus te gewoon. Mino guarda sul strafu dis. Isa fu seide. Sana ride fu samo guarda strafu. No am wa bigi money. No am next. Oh. No go ben de copy dat. Of wa kan ngo ma da manya du ogri so ma da. Mi o de mi de plechtig na you. Altijd mi bete igis ma dok. Mi no de mi de plechtig. Samen nga olana nga de matifa mana. Nga trabo sei du ogri do. Mi no wa kan nga de boy dati.
Teo doe de sandvie toch. Misref of de medeplichtig naar je. Ik ben tegen de kerk bijna Flora posten. De man bij dat ik denk naar man dat. Tegen de man dat nou. Aboy dat nou een crimineel ete. Ik play wakamangi smapching. App bel e chat e play wakamangi smapching. Me no one day in the senate. No. Me no one in the senate to play wakamangi smapching. Me tell you better. Na straf of zo je gwetang. O me libis ma bij actie met dat boy. Demati. Sai de yo tak na. Me tell you ma tak na. Me na mi gong mo argi demati. En me do it too. Dat me do. Desnoods dat mo do aan. Maar me no contact tak fura of hoe be koi mi majar of denk dat ik ook kon rijden dat in Flora. No. Mo haar gewoon giu toch lando of die mati fi me ki be gwa atin. Dat ouder op voor amata barmi. Dat mi arki. Isi mi te kwa na one day kit na ayu. En als ze zo gong mi hari dat is tak atin be kwa mi ma oso da. Oh, dat na de soort boy le kunu. Betak taku na de majare no be haar gong gi de man. Na ini majari de me waka komba. Dat mi betek je orgaf kempa. Toch? Dat is mijn majaru be waka komba. Dat ina vrouw jaru be waka komba. Asa sa me mek sanga mi anu. Dat ina jaru be waka komba toch. Dat na de boja toch. No de na ngong. No de na ngong. Dat je sitak de mo dulek na de ma ap yu ma presi of na de ma ap yu ma presi. Dat na de boja. Daarom ik ouderen van mata de bar niet tegen jou. Tijdens met zien me pokuta. U best je bluff u konta. Oké, je zei dat met verdien nog me pokuta. U bent wel barbaar zijn die tapa pokuta. Oké, dan met je ik bata. Ik bata. Ten best je een verschijnsel voor jou. Of matifi, samedo. Pot mi gong se mi bere da ho me kosna po me kushimi. Me ku bel dem ma pankele. You of smasa be wan yip you. Dat mi do aan de boja altijd. Dat hem haar gong gi man toch dat hem maar go play for test maar ik me nou al low man dat hem maar op man me. Dat mi do op o ai altijd. Maar no maar first time saite. Ben ik go maar se ko haar gong tap habuku. You know dat so man de boy dat no. Go tak kon furu na de boy dat. Daar stak na asa sama do nga boy dat sa etale dat pena ma osedo. Na semsa na tamo do nga. Hu na mo te kama do kan se tapu. Amo op anu na kiera boy dat jera. Bigis mata pa mata barmi oudere. Tak heb no haar gogi de boja da. Mo ope anu na kiera slice. Ibi gimora ma da. Mami shik bapa ma ja nak ma sa bi gimora ma. Nam opi ai git bapa ma do. Smata imi fa ma do tok. Sama na nga mati fa ma mai lonti. Aboja. Dam haar gogi direct. Dam haar gogi direct. Dat is komt be koina tori da met ide orgaf camp tak. You na automatief no stop do ogri eten. Jullie hebben nog criminele kenmerken bij jullie. En na straf of zo ook wetang you. Dulando. Straf of zo je gwetang, dat is goed te beactie voor gang naar je. Tegen maar tak nou, dat wat ik dan moet de medeplichtig in de zand voor jou. Je bent nog niet gestopt met naar de ogri naar libisme. Dat wat ik even met de jongen, dat wat ik met de medeplichtig samen naar je. Daarom ik ten beetje verschijnselen voor jou. Of maar te vinden bij dat ik, hé, wacht die. Eigenlijk na, hoe wou je voor een beetje bij deze of wat voor de man te vinden? Wacht die lukken samen doen. Direct met haar gongo praat. Dat bigis matei mi dat ik me no do asa tanga for su denki na ina sma dat smap chin jari we waka komba boy uno ina jari dat we waka komba en ik bangay dat te jaar go gide ma dat me kari wan li low man li bulora nga de society dat na de boja frustrado ma yo ana de boja sefi na mi bangay daarom ik me no like unu era daarom ik me no like unu mi man e go nak tak smap chin suma no kar bayna ma mo fodoro gol go play carta Aman feest na majari. Fama egi presa ma no maktaki. Daar met je toch nou criminele denk je zo. Nou je woont niet daar. Je woont alvast niet daar. Nee go lola des ma kolo presi ni man. Daarom ik me bij bar san gunu tak no ko dek pem dof. No ko play de matina na miere le ko stop ja so ko le play de normal amaja na mati. No unu ano bon libis ma boy. Isa suma na unu. Unu we wan do lek na unu na des ma ab des ma presi pe wetam. Des pe unu netan to. We want do like unu na des ma na family of like na unu aptes ma presi. Daarom ik dat unu na crimineel man. Na sa na to go do na sma presi da peta. Ma baru tok tak ut tak churros tok wa face de AC ja no one double thing tu wa mines pa minastrati ma stak Flora na wakama nge sai da ka double ko. Da u bo chama le fringe da
dat odu do falas mapchi aan. Dan ik ben aan broertje, daarom ik mijn moxie aan. Daarom ik niet haar gongi altijd broertje. Daarom ik niet haar gongi altijd Geralando. Daarom ik niet haar gongi altijd dam longo kibriding. Dat is koud te komen tegen maar min ap no gong. Oh mi haar wan bekski klaar. Min ap no gong, ja, min ap no gong klaar. Bigis ma bar mi tiko dat je nou een crimineel. Pierre Borsou. Wat if you know haar gongi de boya da fosse ne kira ini majari de me waka kon. Ini majari de me waka kon. De mam si asan so sud de man kiri. Ou pelek me tay gita. Ou pelek mi be me ko si agong sa bo su kiri ta. Dat de mensen school to kon gito di na ngay oso. Dat na de boya. Dat na de boya. A oso pe yu ma et ana pe nga pe asan sana nga boya peta. Okay, de boy di se wan play lek na de man ma ti lek ya idu wa sana nga de malek de mo ko yi ko ya jari dat home. Te nga de ma feti. Dat na asan fu yu sami de lobby. Mine ba muy sa ko beur, ma mi be bandi bismak basu mana yuta. Wa fautu ko mek tawas ma mo fodoro. Tawas ma mo fodoro yo le woune ni daar. Daar une tanda pe burcho. Une tanda pe burcho. En if we no look good na resta mo tare gota. En ze be va ma spy de family sa kan kiri u burcho. Isi akan no se be chak go bana na fa de karen alkaline fu. Hoe is dat? Is het samen? We zeiden hoe we van mij doen. Oké, mine ba moei. Maar lukusa de maja familie ook doen. Am op je eigen pier boos. Is het van bij bar libis man aan het? Omdat oudere bar niet. Dat no tek na aboja. Tek na aboja. Zolang een beetje verschijnselen voor je of maar die direct met haar gongi yo. Plan je. Dan long op te weer me go met kubel school toe. Dat nu doen aan je. Als we nou gaan play je pita, me argongi dam longo kibere me kubel school toe. Me papa me sang me papa me koi me majari dat me bet eigen libisma. Me papa me ku stop baka passer of pele ko de ko play waka kong. Me papa me ku denki si agong sa ishi na ngayu ai. Dat me bet eigen libisma altijd. Dat no tak furu na ngade boy di shara. No tak furu na ngade boy. Smek de ma go for test ma dat you know low ma di shop dat. Ma in me majari you know waka kong. De casa zo go mek da pena aboy dat mo fodoro ta. Saptak de family van mij luri hè. Na le casa se be jagona alkaline to da ama omu be luri da ma foida. Por si so a tutta la famille van aboy dat so luri no. Por si so unbeknownst to you. De family van mij luri no. Wanda you know sap no sumana ama achterband. Ina kwasma pchi gama ma keri mai no sap suma ama sabiera. Sumana ma family orsi. Is je daar? Daarom heb ik mijn baas met hem. Dat criminele daar. Je know want dat de man kan je gaan mee also. Dat is mijn bargi de man. Mijn man komt dik bij per midden. No. You know a criminele komt me zoet je break boy. No komt met hem. No. No is mijn bar met tegen jou hè. Is mijn bar met tegen jou. If misschien was geen direct met haar gongi hè. Met haar gongi. If misschien was geen direct met haar gongi. Omdat is mijn bar met tegen jou. Dat je nou een zware jongen. Te bigis ma bar mi tak you know aswaro yo na me har gongi direct is sam besta na awlana ta mina be jide boy dat kan stop ma bar mi ti ko you mino kan gwa woroko e de bize ke baw mi sini carrière op e pina me kwantu pokula mi te jig beta ko you e wan be du lek junas kraisa sin mi ma pa poku brucha dan be bari tak mo su tikiri brucha Pierre Borsou no be abri bidam hard den gongi me ki go play on the gro le kebel de kakel gi mi on the cover that you be de bize ke di this tak mi ando de tra easy target boy say be charengo je verstando ja tak dan bi de weg de bad kaya sa de mam douane tak de mam da ayang tak you het afraid poste ge goma smau se sumar tak you het afraid poste gwas smau se sumar ya tak you het afraid poste gwas smau se sumar is apeli ki suba asan sana boy oso da pe mi kishu ba pe wa fils di na ma ja da tori samire da na ma mo fodoro ugo double ba da de flora mana stratimento de mana mafia to flora na Roma to flora na Sicilia to flora na mafia to da me bel ka da no spa u kan double ko doro sei da mo hore chirista da you want tapengi mi pemetan dus kom je op je sei de me no bon ko sa mana you know na all tu dus isi ja so po konta I bon play wa kama gi des ma ja sino also ja da no ja ta brucho so amani ri abi brucho me bete gi smak banana o me lesin de tra life to tak mi bon fo wa fu nu e fu bedo asan pembede
O manieri no bong na criminelen e denki zo. Je woont niet daar. In is dat niet die sapai wat er aan van misschien ook toe. Is het er? Daarom ik me zo samen wat kan aan doen. Met het de biggest maar bar me na unu meer argiera. Ik vind het helemaal erg als aan zijn zelf voor zeiden. You know het aan dat nog niet kibberen daar ook niet. Daarom ik me met tegis maar nou me ook zien aan de man. De man nog connect bij met haar. No me bare die de man openlijk toe. Dat me maar nou nog connect bij met haar boy. No me man you know crimineel is maar bar niet. En te mogen nou tackle deze is als dat ik ben bar yang heb chima na to slice. Mi bar yang heb chima fast maar wat ik de bar niet. Te you bo poto awro ko da mi be de samen na ngayu. School to bo go na mi to sa for say mi so to ba fosi lando. Daarom ik me nou wat kan ngayu. Deze is een soort manier misschien jubo abi. Misschien jubo soort de malek nas kleis doe de kasan. Daarom ik me nou wat kan ngayu. Pemine doe nou ogrin nooit moro in milibi. Dat jubo wa play doe al ook kabere de san na me say dat. Dat me te ik batter dat gewoon niet bogue soort kwam met kolen tapu. Dat me te ik batter dat hij onterecht dat de orgaf kempa bogue soort tomi. Dat begis maar bot ik me batter me be paar uur na boyista. Mi tegen ik vind het helemaal erg voor golula dus maar als dat ik op play kaart dat ik ga snap chima carrière. Mi tegen el a sem fout sei go meka alkaline a sem fout ik go meka flora. A sem fout zelf de fout en nu ik go meka moro bigi fout ik ga snap chima carry alkaline ben nakaman atama disi kapaman. Is dat wat zei dat ik nu raak. In saptak mi lo Federlando. If me be breed dat one that me be one make you so to dan bete ka werk dek abra brucho. Ti do one kado do sami on foi mas. No me de orgaf tempa foi mas. Want die pony kakariere no. I carry sirf to agro no. Zolang ik doe aan do sami on foi mas. No denk dat me breed like da aida asroto. Da aida da me ode tapa werk dek no. No vriendje e denk zo. Zolang ik doe aan do sami on foi mas. Zolang hij doet aan doen zijn kwastraf met dat boekzak. Abo is met kamer kunnen fucking schrijven. No, vriendje bo briti. A kultu sa me kultu ngai jase no de mi etegi no de. If de kel be ma be ezi wan kopita. Okay, if de ma be sa walus de o gistraf brucho. Ik die was na boom ma carrière you asan seidi. Fu noti daarom ik me fasa ngai. Fu sei kwastrafu. Fu sei kwastrafu tegi me. Ama go nei poku nee te fu next fu poku you know do asana ngama. Ama kari ko play poku da pena mano payu. Fu pisa ba man. E kwa tu mafia mkote kida de ma geisa lite kida de ma accident fu pisa ba ma papa ki manja sei kapu. Ama kari ko play poku da pe. Ama lift you up. If them stel you ala de vragen is bultje met te hier, dan moet we ook niet zijn hier. Je bent helemaal fout bezig. De orga tempa boostap in no. Dus dat voor zeiden, je hebt je carrière helemaal verpest. Dus dat voor zeiden, de mo boostapi, de mo tak na if de ma wo briti dat on like de ma bet tegen you. Alas ma boostapi no. Ik kapa ma fu next. Young man no be de tap no a deal. Heeft die man je uitkomen hoe de tak voor play pokugama, maar kan hoe de keer voor kon afwezen of je vriendin. Het mag. Je mag daar gaan, je mag alle plaatsen gaan. Hoe ne discrimineer, alle pressie hoe mag go. Maar ja, man het dat nog een deal. Sa hat you zo. Sa hat you zo scoto actie, sa man do you. You could even go to Yapamo Wagi of Sang. I'm gonna take you go to of I'm gonna crap you wagi. Sama do you sa hatje so. Yapamo mate, I'm gonna go na mate niet ook. Daarom ik nou mi na mi boostapi. You sort to go zomaar. Mi be kapot so awroko. I be kapot so awroko dat alana. I be kapot so awroko dat. Maar da wama be do you want sani. Dan op je IP boot. So asan say do dat pedo. Na comité yama say kaputo. Na so mari kapaman. Amadat no bonak alwilo. Daarom ik de mategi, alas ma boostapi, amadat no bo fetanga uno. So ugo kapu amanda pesa no bo fetanga uno.
Daarom ik dem maar boos. Ama dat no bo nak awilo, ama no bo vet na ayu. Is ama boos ay kaputo. Later ik gol sak, hey, ama ja no bo vet na awilo, ama no bo vet na mi. Daarom ik u boos tapi. Wa ma sa bo bridi do, no ma sa bo wan meki suro to we. Da ma bo bar hai. Ama bo tak anders stop, mi bo tak anders. Lek da ay da boom gina nga de wan da nga da ine sin nga de. So mi bo taki. Dat nou dat bon atak mi bridi taki suro to. Dam opi ay pir boso. Mi opi ay pir boso jok broertje. Mi opi ay pir boso. Tak mi e sori taki. Mi no lop asan sayudu. You kap as map chin fu somar. You kap as map chin fu somar. Sondro fu wa grondige aanval. Nog er bijna maar also. Ama no val unu aan toch. Zonder nog een grondige aanval. Een reden toch. Sana reden. Stoofsko tot actia sana chere. Gara? Officiero taxia sana chere. Sana reden zei de mek tu kap as map chin. Sa man do you. Sa hat you so. Nog er bijna maar mofodoro. Je woont niet daar. Je woont niet daar. Je woont niet daar. Was je uitgenodigd? Wel een vraag dem o actie man. Was je uitgenodigd? Dat ik al liedje zo. Ja, ik was uitgenodigd. Zei je dat? Want die vriendin het al dat bij Bakauku. Of in een vleet. Ja, mijn vriendin Chamigo. Maar al hoe je het went of keert. Hoe zei je met je kap als map dat demo actie? Maar te kwam zijn vie. De maar lukt dat ik zie weer, want het is wel op een jaar dat. Kijk je dat zo mooie dingen ketting, je rijdt zo'n mooie auto. Heeft hij je ketting genomen of heeft hij je auto gekrapt? Die tegen deze man nou toch broertje. Dan moet hij hem ook geen straf worden. Je hebt hem ook actie van mijn doans en hij waarde zijn weer op de iwagi. Of hij mee. Die tegen hem man nou toch. De moet doans en hij jaren. Je op je eigen pierboos. Na zo maar die dogran als snap je broertje. Gewoon jullie kwamen die dogri en allemaal. Suppose je met de man kan fokken op. Maar dat nog vet naar je. Maar dan wacht wel daarna toch. Hij draait een bar. Die is een crimineel toch. En jullie een waarschuwing komen geven bij zijn erf voorop. Bij zijn poort toch. En zijn jullie een waarschuwing komen geven toch. Wanneer is een feest binnen. Kunnen jullie een beetje rustiger aandoen met jullie dubbelactiviteiten. Ik ben wel een flexieman, mina famatan en voespan kan dubbel. Zeg je toch? Dan zie ik er ook bar san gas maar op sama lek vriendje. Bi sabik ba. Kan die chas. Niet ik ba toch bar was san gama sama no de. Desan dat udek ba toch. Dan voor een per dan dat je aan mij dan. Is dat soort kolekkie abi broertje? Tak was spijt de brada van mano bedan o gong in si da pena so fulon quadro so ti trove let fes ala des mara pete de se play luka atori da kan des koutu en lo fu grabi hori. No, yap ko luk ya dat ko gong no bedina o se da pena. Kan de wan meet se bosuti me opi ai pir bosu. Na so mari I kapas map ti wan meet se bosuti ma pampa ola. Kom te ju wan sami. If apti man ba apwana tito da ama wan sa pa me kibreta. Boy, I me kama ameit fama wala kere. Ame bon sa persoon na kide of sma fama let dape de bosu ti ma pa brucho wat ama apon na wasani wenkri inom sa ma le printer dat mi wan opi ai let dape de ma bosu ti ma pa let dape pe kapama de ma bosu ti ma pa brucho me opi ai pir bosu seide you kap ama so mar na ma mo fodoro for that ego dat me tang opo you ai you kap as map chin zomaar naar mama Fodoro. Hij zullen komen waarschuwen omtrent geluidoverlast. Die kap as map chin. Maar mis heb ik basa de bad kaya zo doen ay. De mo pasanga yera brucher in sa suma flora mano. Boy mi no koriera brucher plus de familie van de modus aan yera brucher sa fusede. Ik doe als een rustig boy sa o mema be lobby. En amado bon nak awilo, amado bon fetanga awilo. Amata kanga ma ko unjo. Da ko ni shaman.
E se reconnaît ça, broutio. Quand on y go chama avec des kowel de narboy, nanga sa ego tak tak, nanga sa ego fet soumar. Tenye sa pta kama na mafia, ou kama family na mafia. Non, broutio was helemaal fout bezig. Amata otang aksiu sa yu tek famang. Amata otang aksiu sa yu tek famang. Ah, de ale pumidri chin so di chin fatu galo. Yara. Ya ta ko tip chile ono sani fatu galo. Amata otang aksiere. Sa amata tek fi. Amata otang aksiere, amata otang aksi brucha. Amata utang aksi yu broetje, sang amandu yu. Het je toch aan de je was helemaal fout bezig. Mi no britiere, no mi boos. Je carrière go ten onder. Pa en pen op je mag. Om je smasang na smafu matifu abo is refito. No briti tak edu so asan. Je ma boos. Je ma tak nu fa rice op e goe. Was masa bo bridi do, na was masa be ame kisoroto, nam opia iji pirbo, so dat na wat takru li bisma. Dat na wat takru li bisma. Alas ma bo se taku. Tak so mari ko du so wasan. Dat nas masa un lobby. Bo stop. Wrap tak so wasan teki. Wat is in je opgekomen? Ja, daarom ik ben nog zomaar in een low man. Ja man, dus in een sap van ik kan met mij go op die kopie toch. Ja man, ik dus en dat je low dat je ken je of sang, maar familie je denkt niet ver. Isabi toch? In denk ik go fara. Min kie openlijk, want de orgaf tempa otang actie era bruciare. En de orgaf amo actie wandi era bruciare. Tak sami chimbra da doanga yere. No denk tak kasa no tanso de orgaf amo actie of de familie famo actie wandi tak sami chimbra da do yere. Ama kobari chimbra tak sei kenessa. U double chiso de se café si de la unica pa ma bruciare denk tak atori botanso. Dat met e yere bruciare. Ano alas map ki go do wasan de me di puere. Ma saptak de ma bo sei tapu. De man obriti, lik de ai, kapalani du so wasan de ai, da ama gusroto of. No, weak ma bo denki so. No, weak ma bo denki so. Yere? No, weak ma bo denki so. Saptak wandi de orgaf kempo aksiere en de familie van mo ta aksiu. Saptak wandi de mo aksiu brucho. Tak sei de met du so wasan na mi chimbra na mi oso. Amanu do ki ikonape. Ai sabaman, pupi sabaman. Yanga ma aptrobi. Ima te gis ma dak mi kapama dat om dat amate konsan if mi. Nee. Amana tek next video. Ima te gis ma dak ama go loli mate of te kama krabi wagi. Nee. Daarom ik de libisma bij Barmi toch. Bigisma toch. Barmi. Ja man. Mafia geen van ja pe. Daarom ik bigisma bij Barmi er. Piste me guauro toch. Bigisma bij Barmi tegen you. Bigisma bij Barmi tegen you. Dan bet je helemaal simpel bad toch. Tak no mi e bij mi gon kibri. Dem si first cancel voor de boya toch. Dami eluku. Dami e bige pot mi gon. Mi rek ba sumana unu toch bigis ma Barmi sumana unu tak mi dom kontak tak na de boy dis temi selek unu be on play me ku o gen na de sanati no bigis ma be Barmi sumana unu sma ma sa bigi moro mi tapa weg dek tok tembe gwa uro ko to ja toch de ma be temi dak ja no isi torgot ik denk dat libis ma be fater mi le ku be de wa isi torgot olana no de ma be fater mi le ki na afrinsha. Of like you know easy target, of like that demana ook as dat nou easy target. Nou demana lege onder dat je. No. Jullie zijn jongens die niet ver kunnen denken dat. Als je dat die smapje maakt, die zomaar. Is het zei go doet ook zomaar die go naar alkaline, dat lukt ze dan maar doen aan je. Non bi descend is moro boy. Mi te yi to mi leri wan sanda pena flora pos.
Here you want to stand up in a Flora Post. Huh? Make one stand for Iggy. They set food that he. Make one stand for Iggy to a poco of sand. Sabi to. So Sophie poco react so. No go in this sanity or go strafu sumar. Yes, me go in this sanity. Me ben bok go in this sanity. Is a pay all day also. En sa option na ilibi. Ilibi ogwe château. En ilibi pori. Ilibi ogwe château en ilibi pori brucho. Hoe je precies sa option na ngayon. De komende periodes. Jullie bi o château en jullie bi o pori. Ja to. On est strafu so yo na yo gwetam. Pas de malusi. Não é stende da pe carne com werkelijk na brucha. You must was parati. You must was parati here. You must was parati Holland. You must was parati na copy. You must was parati. Hoe pele kwasa na carne go da pelos. Bijna no moet je mij lucido. Dat gewoon trouwens keer go no actie baka. Me den ki fa ina wanja mi no man konte ki. Ola na isi family de wan boy da. Ina copy this mi no man konte ki. De bakaya se wan konte ki. Lucy kwa do rotok. Man ou de man konte ki te ina copy de man foy. Te ina copy de man ko foy no. Eerst mi wan konte ki te ina copy chakwa doro. No, mi wan ko cowboy ki ina copy. Mi boss. Mi no pretty di soto. Mi boos. Dat one dat mi be pretty dat one dat mi ano boos ma boos. Desi lek me permiti fifu adi asan sanangai. Di go in the photo go to asan nanga boy. No, mi tell you that you dey no act rocket launcher. Isi mi no la foto. No. Jullie bieden op het spel broertje. Hoe even alle krappen aan een kant. Jullie toch Orlando? Na Orlando was de meegarito. Jullie bieden op het spel hier. Zeg ik ga pas map zien maar boy. Ano alas map zie go doen deze uit naar jaren. Bon tegen die tak jullie no echte rocket launcher. You belanden in een moeilijk parket. Je belanden in een moeilijk parket. Echte moeilijk parket die belanden. In een echte moeilijk parket you belanden lando. International. Fawagolus lando no. International. Want international verleden dat ik kon te na kopita. Maar no international u boos. Uno briti face roto. U boos. Isi a sigara di same smoko, bruja. Isi a sigara di same smoko, bruja. So se sari me sari. Te me denki a gebeurtenis sang. Hoe voorkom je? If me briti, dat want ik dan me aan een bongswa. Je noemt doe deze aan het broertje. Zolang je doet deze aan het met tegen. Of je bij de pokoe de opsang of ama ben ligt die op opsang dat uno bobo moei. De bigis maar wordt tak trafasi. Tak de man op mag doen zo lang aan je toe. Ama karikov compleet pokoe dat man op payu. Nee toch? Heeft hij je uitgenodigd? Nee toch? Misschien je vriendin. Nou die sananga you. Saptaki sma no briti. We zijn boos. Saptak sma no briti here. We zijn boos. Ja toch. Uno loopt een artiest gewoon achteruit. Doe goed ja. Tradi ja zo met de international metak. De TV top artiesten zijn badesfok, Waede badesfok, Omschrijfje badesfok, Orlana badesfok. Zeg ik met dat nieuw stijl badesfok, met dat Michael Leira badesfok. Dat doe ik zeg ik doe broertje. Dat zeg ik doe ik van mijn big uppie. Dat ik badesfok. Dat doe ik zeg ik doe. Saptak mi boosjere, omdat je woont niet daar.
Asante make me work. No, mune, je pot la popje maar. De biggest wat dat we te kassen en me grap. Maar zo iemand. Meteen takrudade ma tapu are. Dai. Takrudade ma tapu. In een wakana de soort mana top. De oudere ebari na de man tapa wegdek. Tak kapju huis te wakana bepaalde manieren. Bepaalde mij badua ogrico snap je hier, scooter manieren. En de scooter denk de man hem take you to slice. Dat de man betay me voor you, Hollanda. Betay ik bata. Dus kom je tegen van je bekende one boy. Fa. U opzet dus op de lief ook al die give bata. You know we abisi fu be weer een masker de be kapama de be go tegen de skill. If me be das ran de be tegen de kill dat na slice doen. If man bij de mati. If je weer een masker, daarom ik met tegen. Dan man bij de mati. Dan on misabi gewoon met doos riba zodat mij contact me. Voor sansa you do. No, the biggest way bar you must arti you must yere. Mi no briti voor aan die sanga me boos. You weer carrière fuck up. You weer carrière fuck up, me boos. Me tegen ik batter, you hear carrière e fuck up. Me boos. Wanneer die balade no ekte ma pampa rocket launcher, look hoe je zo. Nou asma, mofodoro nou asma, oso go make one fout ba. No denk dat de orgaf kempa no ta actiëren, broertje. Sama doe je. De orgaf kempa ta actiëren. De orgaf kempa ta actiëren, broertje. Tak van waar ken je die man? Zeg die doe aan die snel man. Want man tegen chimra dat uno make lawai in one double play na mi mamo fodoro. De doe aan die snel boy. Weet je hoeveel straf daarin is aan verbonden? Voor die man to you next ba. Dat mi op you ai broertje. Mi no breed hier. Ik go in probleem hier lando. Ik go in probleem hier Hollanda. Orsi. Valide boy mi no ataki boy. Valide dim best dat kan jou aangereden plus bakaat mi mes aan maar is wel mijn kopje de maar is mi 5 jaar. Lando jou maar ben de kopje dat boy. Dus dan ben ik dim traro straf voor erbij toe. You ma ben des aan dat boy. Pisse de malus met toch? Gewoon nooit boro mi no do ogri. Daarom ik kom een beetje bargim lek mi control vriendje. De maskein mi na straf voor dat toch. Dat valide de maskein you na wasi biari da. In het rode gaan school. Broertje. You want play tough man die de kill. Wel mi niet jara. Mi no briti fu asansa you do. Mi wurak. No, mi man. Wama sabo briti na wama sabo wame na me kamas roto da. Ay. No, mi man. Mi wurak. No bem goina bruyaja. No, ici no bem goina bruyaja. No, mi no bem wani goin de bruyadis. No, mi man, demo ace copy gitok. Daarom ik zie me rigeren. Dat irrigeren natuurlijk. Dat boy. No denk dat de orgaf kempa no stel die vraag en de officier no ace copy gieren, broertje, you. No, helemaal fout zijn niet zo nou boy. De orgaf kempa to ota actie. Sayanga boy abi, want je woont niet daar. Daar kan je demo tegen dat papier dat je ziet en je hebt ingezien dat je helemaal fout bezig was toch broertje. Want in op het tandape. Go trobi was matenama also. Alleen maar het feit dat je man no goed hebt no die je zegt poguda na office bij de naam also. Alleen maar het feit dat je voede zijn te toeba. Dus was je helemaal fout bezig broertje. Mi boos jara, mi boos.
No, na battery me lukuta na euro. Di mate ni miera san. Mi boos. Mi boos era. Mi boos. Ah, mi si tak takalote ki. Omdat arkisana ondro arkisana a pur fatori motegi. Nee. En een scooter wang de bezig naar je onder grond toe. Boy mi sa arrière ou chere. Ma mi sa bitok ana alasma ana ala mauli biuta. Non. In est en appel de godule la maintenant ma osokba. Dami bous. Dami bous. Dami sa big basa sa kanchata. Het in de orgafcamper, demo neem je kwalijk. De officier was roti, omdat je net aan dat is. De orgafcamper neem je kwalijk. De mal op verder. De mal boos sapi. Ama sa una kapapira gita, ama te gita, ama verteri. Tak e asan de seiduta, kan die soroto. Daarom mi wurak tapi. Mino ben wa meki soroto. Ak ma se so una kapapira gyote, dak mi boos. Mino ben wa meki goas bakasi da pepe de boy de moro. Ma sandi seidu, if mi libida to dat sarana wana chaos. Dat sarana chaos, dat tamara da ma kakapo ma bakadam di ba manta. Daarom ik met tegen broertje. Maar zal er even doen dat aan het zomaar. Met tegen na. Verniet de maar dat verniet hypocriete. De maar zijn zo die voor doen aan het zomaar. Dat je maar op apno aan deal next. Maar zijn ze niet goed doen aan het dag. Doe dat aan het dag. Pe, je naar de man apno aan het robiten. Na maar zijn tegen je. Daarom ik ben tegen smaten. Tak te ma beshi mi be haro wan go ta pasani do ta pa media na giden boy le kiu na de matifi dara mek mi be haro go no ta dara mek mi be haro go no dara mek mi be haro go no ala stress me aksi mi tak se mek mi be haro go giden ma no pas mo te kaso pe da mo diri ma tu be buri ayer san tok olana mi ma accepte kan so pita ki mi beta kan mi boss. De batas de boos uit Aponunu. Valide ook op de kitina kopito. Hari Quadoro. Seni Quaolan. Sacha na kado san sego di nunu. Dare mo wan foito. Valide alas me te imitak na slice. No gua krutu. Mek de malusa man Quadoro. No me kama Quaolan. Abu dat. Te yide upelek tok olanata. Birbo, ze naast me met milusje in akondre gewoon. Apiste adisa mi bem, adisa i bosolo to da mi bom koete. Dami no konta, dami lushi Quadoro, libi. Takwa mo worjo gi de ma da maruchari go west. Dan no luku de sansa e godu. Met e gera u bo stapi. No asma no briti. Look om dat sang. Niemand heeft je wat aangedaan toch. Nadat demo beginning ki dat suma do wan san na ma ja so enzovoort. Is abi dat? Ala de so san demo beginning ki. Mama be do wan san de bigisma elek. Bigi wan to ouder ta pa me weg dekto. Sa sa dema botaki. No. De no be condition na kapala ni tu. Dat na elek sa fa bigisma ishen. Wakamata so dema bo shen. Mo go trobas map chine oso. Dan met je gewoon niet soort problemen dit. Als je die problemen hebt, broertje. Die probleem, broertje. Los van tak de kel, onie mi kwalijk. Dan ook onder de grond heeft die bakatu. Ja toch? Dus onder de grond heeft voor die bakatu toch? De mo actie zijn samen chimberen dat doen. De mo actiëren. Ja toch, met kukwa gado tak met actie gado tak boy. Fai kaya pa boy dis. Want onder gromo actie wan di yera. Tak sami chimbra da doangai. Fu diu du ama asandati. Ama haro wan gongi yu ama baptro binita. Ama tek yu sani ama fanita kwa san fi bro kwa san fi wan di nita. Oh, dara mek mi bete gu bata. Mi wakana ngade boy like you. Of bamoei na de boy like you, mi no de. Mi bode me de plechtig toe era, en dat bohat me. Mi bode me de plechtig toe in de zand vonuta, en dat bohat me.
Dat boat me. Wanda mi bawa kasama na nga yuto. Dami tell better. If you five mensen jullie kwa gevaarlijk boy ba. If mi bawa kana nga you. Dan you bawa pot mina kopi gewoon die bawa masker die be fini die be potwaro koda gewoon te dekel be verdachte die be de matak no na slice. Als dat, if I be want to grow school to dog, dat de man op man lees puru tak na you do a kolo kwai da. Fire is a tak na slice. Gewoon zo is tak na slice. Dat is wie best na president is dat slice doen zijn. So de ma bokki shukba. Allo say allo na de ouro soort fostema san nga say wan konto. Daarom ik bibete hier de na Flora Post. Dat je nou een crimineel boy. Scout to bar met tegen you, scout mate. Bar met tegen you. Scout dames. Bar met tegen Abuja. Zijn een inspecteur. Ja, na Flora Post ook. Wang, na wan tu trama. Bar met die suma na you, hè. Dat je nou een crimineel broertje. Daarom ik bij haar gongi altijd. Mi no te kik na yera. Mi no te kik na nooit. No, si fa me smo komi mi afio ja so. Na me dringa sopi. Na so winti me terion. Ala mi ske gro. Estak na winti poku me alti. Ala mi ske gro. Fa me drink mi cognac ja so no di. Ala de bigisma da oso, ala de kromanti da oso no de. Une lafu no de. No, isi me lafu in a life, orana. Of de matifi. De mo tegi. Tak schrijf no briti da san gebeur na hier. Maar tak ama lis voor tak no helemaal fout roke ipoti. Sapi be ka pleteef so ma be do you asani. En asan be gebeur wan tra presi. Dan pas. Smobo daisi. Mas mano briti. Lekim gooi probleem. No. No vriendje bo denki zo. No de ala de winti daske, ala de kromanti daske verteri openlijk. Van de bigisma in a beauty slef chatori. Ja, van de bigisma slef in a beauty chatori to. Kak anga kontak ko na ngonu. Do ay pasas mapsi. Mite yi to. Sa brana nga safu so ma worak to. Tak mi worak, tak mi no sa person ma ki bra go fan ma boy. Tak mi be kan sapade nan bellon sut so ma trowe di dek. Mi sita kan ma kap mi brother off. A me fa ma stak ikapa ma. No denk tak so man afrikaner, dem ab dem an akiere. Man ko na man ko tak kan na man be man sutu no man ba tro ba ngo next to. Da on fora ku fala man to. Kan ne utine sa tak so ma ba man naki. Mama ne mek no as ma fa ma oso sabi next. Kona man kota kan ouro stok man. Is dat Flora nou man via buurtie. Dus moet je kom bigete igi wasan. Te ilusi tok. Nooit more no konta pera mo bigete igi ara. No, si mine la futok lando. Nooit more no ko ina buurtie era bruciara. Is tak ne kwa Flora ato. Nooit more no ko ina buurtie era bruciara. Wie be bars man nga yu. Om dat bigis ma bar mi eerst to. Dan mi taki sang werd dan mi gewaarschuwd. Dan leg me compleet gado of Jezus, leg me sak jullie bi. No, dus, ik ben goffet want toe onterecht of ik bang aan toe boyta. Oké, dan. Om buurtomstanders naar buurtbewoners, best de fetieve voorzitter. Oké, de meeste de fetieve bij de te onterecht of fetieve. Hoe ben ik ook hier boy? Nee, dan gaan we los op lee. En nee, toen we vetten aan de maat. Oké, dit en dat is maar betekenen me. Dat komt naar de soort boy dat. Dus, dan ga ik terug hoe ben ik die allemaal aan links aan man. Ziet dat? Dat ben ik kon je revita. Oké, dat is best wel schijn voor je of maar direct met haar gongi. Dat is nog zo bij guarde uit in dim. Maar in mi gari, toch? Of in mi passie dat ik kan je naar de maat of in mijn ik doe nooit. Daarom ik pak deze is zak op zado. Kel ube bigesen kwam hier zo. Sma barli suma na je. Mine komba mu ina ngayera mine want to. No, me sma barli suma na you tak no go tak na de boy da tere de mat na crimineel yara. If you go tak ko na nga mo fona de boy da to ko de boy te grab you dam te yip say de mek met tefi. So optimal ta man ko tak ko na ngayera man bab no atro ba ngawera. Dat me leg jeutje, so man ko tak ko na ngawera. Daarom ik ko ay pasa man to. Da kan de so ma abama gong. Desa suma worak.
The people from attack me no sa pa manja pota mango. Fu be door safe you. Amma pa say chago na man. Fu be door safe direct. Wanta mana mafia to. No mana masa pa ma kibra mana kito. Sita. Ama ida ma sa cool. Na kan evro fos go kama di na kikante insi ama stak e want ons mon want my roof des ma festi. Nee boye re bombel. Mama no ko do asan tang auto. Man ko ta kan ho in for the sector e silent chair this is that so. Though I pass as map chi that udu. Daarom ik met tegen maar dat Timmy see you of my TV me haar gon giera. Dat is nu schijn naar de politie. You lando. Mine contact tak anai. Of sang of my TV. No, haar gon gi direct. Mi sap suma na un sma bar mita. If this mat emi if mi no 200 na unu ina smap chi jari dat yo waka kong basan sa me mek sang mi anu boy. Dan mi bete de orgaf campa boy. Dan mi bete di skoutu. En dan mi bete di umas main alas main na kondre tu. Tak ngay na smap chi jari dat yo waka kong ba. En plus yo won't niet daar. Mi no etak desanis voor je go probleem. Je denik ba. En me boos tapi. The bad guys van voor je no. Is dat voor zijde? You ben de bezig gekregen. No pasi que se revidak libis mal lo fede. En lo fatra man de se sin poco. Tene ma no be lo fede toch. De ma bo briti. Dan op ID. Daarom ik me wel voor je. Allemaal. Je verstaat toch? In het aan dat toch broertje. Ja ragazzi. Dan moet je zien me barama om een lazy. Om een lazy me barama toe. Ja dat kan me control. Me barama om een lazy. Dat kan me control. I'm on control. For fast school to be on there, me be walking as a woman. Me go in the same sound for you. Dus, me tell you better. Ik zou me de plechtig zijn naar de nonsense sans je bedoel. Ik zou het. If me be kompa moeien naar Utah. If me do be arkis met de, sabe bar me de, voor descendre sa de besi. Sa je bedoel te onterechten naar smap, je naar de trabo Utah. Ik go fit naar de man. En me tell you better, dat me bode you matita. Deze is wat ik mi bode wan takro li bisma. Mi sap tak na li ye go li fetanga de manda. Mi bode wan man sabo tak na busan ye du dape. So ama mi bode. Dan bo tak na busan you be de bise ke du dape. Pir bosu. Dat u bodo bi dat u bo de bise ke du. Dan nooit mi no me kasan at control orsi. Ano an busan u bo de bise ke du dape. Altijd mi bon foi. Brucha. Altijd bon foi. Zolang je goeie probleem hebt. Maar anolek, mi briti. No, mi te gik bata. Zolang je goeie probleem, mi ne briti. Look hoe jase, de bad kaas bouw se tapu. De me bouw de ma is tak, Amadi si. Kana mana sap na sama de bizig. Stak me in la voet ook al aan, nou me boos. If I'm a bed you want to if I'm a bed lift you up. Flora my body here reageert er afasi. Meer tegen. De mafia van weg dek elector. De ma bota kamano be mag doen na iso na YouTube. Dat de ma bota ki. Daarom ik de ma foi. De ma bota kamano be mag doen na iso na YouTube. Maar ja, man, we hebben nog een deal, broertje. Lul naar snapje of zo. Daarom ik met je zo, broertje. Je ding echt een probleem. Je orgaf camp out tegen. Je orgaf camp out tegen. Dat je ding probleem nu. Omdat je niet aan de pet ook de go vet naar pena man te zetten. Je mag go à la pressie. Dat de orgaf camp out tegen. À la pressie je mag go. Maar zijn zo chago dat pena a vrij post zo chago nas maar dat adres fout. Ja toch, maar vrij post goed chago na mijn adres toch.
vrij posten goed jou naar mijn adres. Daarom ik solliciteer bij haar gewoon de mee body contact. Samen ja. Ze heeft aan mij. Mi en verdedig mi serefi. Vroegtijdig. Die kan de crimineel. New style, flexie. Ja man. Beter. No man, daarom ga maar neer, no. No, me look de comments to. No. Mi ete jongens aan het aki. A boy disi. You must begin go na kerki via copy. Ingwa kerki. You sak mi te gado ile mali mi libi bruja. Oh, me te yi. Gado wanka make you control le fino bribi. E me le rifi control no man tok. Te gado ile libi. Ik dacht voor ze zo straf voor me go. Ik had slechte vrienden Hollanda. Slechte vrienden had ik. Slechte vrienden, maar je eigen opeten. Je eigen opeten. Dat ik naar zo straf voor de met je go. Je eigen opeten. Je eigen opeten. Dat ik naar straf voor de met je go. Je eigen opeten. Dat is zo'n kopje de one met je go. Wacht je maar voor een pis als je maar met je voor de stongete. No, atori voor you moest haar recht. Maar no man, onder dat ondergrond is zoek je me normaal la voor atori voor nou, ik te fuck up tori. Boy, los dat school te de bieze gaan rijden. Sap tak ondergrond je bespreken atori tak van je misdragde naar de mijn familie of zo. Dat met je toch broertje. Dat met je toch broertje. Je woont niet daar. Je woont niet daar. Je woont niet daar, broertje. En iedereen is boos. Omdat je carrière ook gewoon gaat bakken. Is dat permissie dat je denkt je boeien naar Libi Hollanda. Plus je nou weer boeien. Iedereen is aan beter ik de man naar radiostation naar Hollanda. In een stad man dat petaki. Tekst nou een schrijf. Je nou een tough boy. You know a tough boy. Misfa you nanga mat a beef. Toch je tak boe Abraham of je potama ko in die top 5. You know a tough boy. Niet ik bij wat voor soort mensen bent. Dat in een Capio Heights. Is dat niet? In een Capio Heights broertje. Nou, ik neem je kwalijk kerel. Nou, dat is asymmetrisch. Ik neem je kwalijk helemaal broertje. Ik neem je kwalijk broertje. Hier die me denk ik pot visum go in Azanja. Voor is mijn paspoort aan zijn mijn wakato. Ja, dat ik de ja. Voor visum die naar de jak bof 3. 4 of 3 visum die jak bij in Azanja broertje. Altijd me zo roa straat broertje. Zo maar ik ga doen dus. Ik ja 2 visum ja. Ik ja 3 visum ja. Maar ik pa 4 de 3 visum ja. Dat 4 of 5 lees me vrij bata. Wa eerste man maar ik dat we me gawe de 6 simona 2 lees me vrij pa eerste man. Alla de trans aan me kina wa lees me vrij tap de. Me op jij toch broertje. Altijd me genieten. Altijd me genieten. Ja man. Hey. Is dat voor zij dat ik met die game aan fooi? Ik ben daar door dat ik ben de lucius. If na mi beso dat is dat je bij de bezig te doen nu. Schrijf al lina met milo bi poku, na al lina suta potat poku. Tak ay abunge to kallo ma asro to disi dat je dat je body. Terwijl mi aan zo aan lo zo maar se schrijf. In je de je wil bezig operer tap de poku mi na de live ja schrijf door zijn de comments. Tak mi we baru to kallo ma di sroto. So maar wel ko de kalife dis yo ma di na kakopi da pe dat na dat je body bezig bruja. Na dat je body bezig bruja.
Nah, that you want the base of Burucha make me take Burucha. Me no love you said it. Me no like her. Me no like her. No, me man about this and that. Me no just me no fire singing pokuye make it and ma takru mani refito. Me no love this and that boy. You na sondro shenye do this and fito. Sondro shenye do this and for you. Sondro shenye. Yaman. Dus woman talibi buna you toch je zoekt fokken me op. Bigis ma bar niet zomaar naar je toch. Daarom ik me no wakker uit naar je. Mi bogo was strafuta. Mi ubo zo te samen desan sei be wakker doen. Nana asime de gya zo opinie. No mi no ko ite bigis ma bar mi na mama mi arkiere. Mi arki. Na asime de kina mo opinie de mo kar mi ne foko dite. Ineto. Mafia. Moga amanhã estou. Mafia. E aqui? Que? Já chamou. Ai. Não, tem uma barra de caiu. Não é aqui. Tem uma barra de yeah, man. Yeah, man. Yeah, talk me ne psa de biggest mama for talk Burucha. No. Im luku persis in soort probleem you go. Im luku persis in soort probleem you go. Yeah, man. No, bigis ma bar meter. Dan heb ik de keer weer actie dat je zo weer argo. En dan je het ook nou doen. Dan maar de best pan. Maar dat ook al boei dat beetje dan nonsens kan je. Tegen maar dat kan je. No, bigis ma bar is na unuta. Dus goed is het time dat kunnen na crimineel. Heb ik ook dat na de boei dus komen met je wat. In je jari de me wakako ajari pe tan la pekba. Na jari dat de me wakako ba. Daarom ik altijd meer gewoon. Je staat niet meer permiti fida. Nou, mijn ook Korea, nu de alle de wintidas, alle de chromantidas. Hoe boost dat? Is dat zo'n acte weer de? Is dat zo'n acte weer de man bedoelen? Even van mij ba of mij brada. Ah, boy, actie zij samen doe boy. Dan maar doe een iets aan mij. Big bang. Dat is wat met de hier, die probleem weer. De was maar bij mij met kiesroto. No, mijn man. Anders unu ano een bungli bisma toch. Anders unu ano een bungli bisma. Ja, toch. Anders unu ano een bungli bisma toch. Ja, man. Nou, nu stel mij architect op de soos dat hij bij architect hoe een type koek, voilà. En tegen je dat we ontspannen toch. En tegen je dat broertje. Kijk maar dan rustig man. Ja man. Beter. Nou, alla ne bet in problemen. De orgaf kan pas refo tegen. Volgens de scooter tegen. De orgaf kan pas daar. Volgens de motor tegen. Dat ina wanja toch idin broeia. Ine tanda peter. Ine sap zei doet aan. Oh, als sukru nou werk uit eten. Dus meer je de onder en voet vast sukru. Ik ben ja sukru. Sukru toch? Ik ben gebruik sukru. Kan die ben gebruik sukru. Moro beti ben dat ik ben gebruik sukru de liga sukru. Moro beti ben dat ik ben gebruik sukru de liga sukru. Wat heb na ko na kriya dat isap bumbu sei do. Dai kan go moro probleem. Moro beti tak ik ben ja sukru. Of ik ben ik gebruik soppie. Dat kan je pieten. Je hebt geen controle over jezelf. Het kan.
Meer tegen. Na sanat je zorg gebruik, broertje. Het is met baru na een spul. Dat kan spul laten doen. Het is met baru na een spul dat kan zijn doen. Drink als aan een dat zijn extra zo'n ene keer fit te kan zijn doen. Dan ben je drink ecstasy van lezen. Dat zijn een bitat iets saja. Dan ben je denk dat ze sukuru de ook toe boy. Als aan dat dopu na laide dape. Na laide dape. Als aan dat na laide dape. Als aan dat na laide dape. Tijd vind ik ba, word je ander mens. Tijd zijn een kita, gewoon je bigge heen. Midden ecstasy van lees ik buiten. Daarom heb ik mijn baas aan het doen. Misschien zijn ik kassen het. Hoeveel ik mistak naar mij gaan play uno. Midden je wel lees toch play uno. Hoeveel ik mistak bij naam dit. Stak naar kassen aan de boes aan. Kom met la popje dus mijn potje. Ik ga play uno toch bij naam dit. Misschien nog maar een spul laten. Yo dit. En dan nou, leg die mijn baas aan het doen dat ik ga het zelf. Nou, fossi. Daarom heb ik met je goed. Tak massa je aan de zijn naar die bride dat. Als aan dat aan ook die uno. Gewoon black aan chin. Weet man je drinken aan go party. Weet man je drinken aan go rokotranga. Hier is aan mij doen. Aan mij drink accessie en aan sukuru. Dan mij go roko boentranga. Of kan dat maar dit op om mij hoge bouwen worden kramer aan mij roko. Tamak baroko aan mij drinken te want dan maar go in een party. Uno black aan mij te kasan go feti. Daarom heb ik me wel voor je broertje. Ik ben ook in Flora nooit morgen, broertje. No kon dat nooit morgen, broertje. Mijn baarsman aan jou. Die baarsman aan jou. En dan leg ik op play gado of Jezus. Nou, de biggie want op weg dat bar niet aan jou. Ik ben ook morgen in de buurt, broertje. No kom morgen in de buurt, de biggie is mijn bar niet aan jou. No kom morgen in de buurt, kom morgen in de buurt. Ja toch, no kom morgen in de buurt, broertje. No kom morgen in de buurt, broertje. Ik ben niet baas, maar ik ben niet. Omdat de biggest maar bij bar niet ba. Luku zo mooi je zie poko egwe. Dat luku zo probleem je go. Ja man, je verstaan dat. Ja dan ik met je gewoon broertje. Ja man, nieuw style. Apoko dus nou het toch hou maar vast en laat nooit meer los. Nou het dit dat Peter. Van man naar hoe mi vader. Nou het dit dat Peter. Wat het salas maar sabita. Hou maar vast en laat nooit meer los. Ja man, beter. Suma. Ja man. Ja man, zijn het fout. Sukuru. Ja man. Archie. Fossi be op extra zitten. Nu je hebt sukuru. Ja man. Santi, fuck you up. Met je bent in jezelf vertellen, is drugs. Na kassa na drugs dit op je. Iedereen aan kassa die gewoon je ziet vlammetjes. Iedereen aan kassa je ziet vlammetjes. Of gewoon je ziet waar vader kare een grasbaartje. Every, maar je ziet vijanden. Maar je ziet grasbaartje of suggestie. Suggesties. Ah? Het want dat ik daarna en met tegen ik buiten. Kassan na fishoen. Dus aan het met je fishoenen. Dus, P1 is zo erg toch? En met je sheen zo. Daarom heb ik bij Baruna dus aan het zeggen drie. Atorino niet is zo erg, niet is zo biggie. Ze zei gewoon als een ching buiten. Fuck hem af. Atorino niet zo erg zo biggie. Nou, vloei, ik kom in naar vloei morgen. De vloei zei bij je mikba. Atas jana morgen. Is je? Atorino niet is zo erg zo biggie toch? Maar door als sukru zei Jan.
Dat gewoon en met die flash. Gewoon je flash. Je zou weer gewoon je flash. Je zou weer je trasani. Dan op je eigen pirbo zo sam sana je pisti ya masukuru. Dat sana je die ya masukuru ba. Voilà. Met eigen toch. Mina masa je ecstasy wali si tulisi upelek ben luku na men stak gewoon eigenlijk met takursani. Maar nou suggestie. Suggestie hoe zo antaki. Gears asanat mano in de dape. Dus kom hier openlijk if. Feit donk bij nog of aan het scoren toch. En plus min no denk me pier met de fiera broertje. Oké, mo leri wan san olana. Suggestie wan tak lek van marwana dape nanga asiri fen toch. Oké, you kan hier van asiri toe. Nanga de taki fen. Maar no ekte marwana you smoko dape you smoko. Asiri voor marwana dat bijna je hee. Dat wan tak suggesties. En dat. En zo'n denki a sukuru kan pogi. Dan een ecstasy, a kan gewoon suggesties denken. Snap je toch? Dat kan je suggesteren. Archie. Gewoon niet kan denken, jongens, aan de andere zo erg niet eens. In is je feit reageer. Dan attack aan man, gotak na man gewoon. Is je feit donkba. Dan go je de kamer bij ons voor man. Dat alles maar boostap je want abo dat no monak awilo. Ama koni ama guascore ama beta koning awilo toch daarom ik met je precies peu meka fout. Precies peu meka fout. Dat permit je meka fout. Jouw suggesties denken kon niet verder denken. Dat moet gebeuren. Je kan niet verder suggesteren. Je kan niet verder suggesteren dat moet gebeuren. Omdat je aan je zoekt bij je fles. Je chateau die moro erg. Dus per Amelia kan mij dat ook de rustig ja zo. Zou je toch de kaarten play man. Je zei toch en afgesloten na oorlog ja zijn ons want er is dingen binnen. Dat we nog kan bar san gabo of wan nakabo toch. Dan op je eigen pirbosu. Dat we go doen smap tena de ma oso. Dat de orgaf campo te actie. Dat zie je dat je helemaal fout bezig was en dat nu wrak. Dat je belandde in zo'n moeilijk parket. Is dat nu wrak dat je belandde in zo'n moeilijk parket? Dat me wrak. Ik ga boy maken hier al aan. Hoe sang? No kon lelijk. Amano doen examen zien ik dat. Oké. Ube atchimbera da fi be play card da PFC. Nip tine geef sile kwa meis van de buurt sago tak tak gewoon na maar dat no zei dat of control you. Tak no mi sawa bo yana mi buur jongen no fet na man. So model nip tine geef tak na. Ni tap. Mi no legi mi tine geef dat. Lek wa ma belag mi tine geef dat. Mi no tak asan dat. Oké. Wama sa bon attack so ansanta. Okay. Nou ma sa bon briti tak kisoro to era. Da ma bon play me kwantori lek na om mi pchine hier. Zei dat ik kapam man. Dat no attack lu bis ma bo do asanat na you know de. Polok mo opi aigi. Sa de matifa boys ref no andu na. De man no legi were of matifa ma family fa man. No. Bremer contact tussen you en Amanato. Like, hij is van de buurt. En als mij probeer leg je uit, dat je nou uit aan de you lando. En dat mijn buurjongen naar een stuk boeit. Dan kun je ook een feest naar mama voor de rota. Dan kun je chimberen dat je pangen de man of wat. Control. Dan met je dat je nou zegt, als je kon de kapamata. Ik kan de joep chimberen dat de tak maar dat je dat aan mij fiet of met chineke, met chinsa. Go tak naar Amanati. Isi pem opo yo aiba. Go tak nanga ma plus awilo. Ta kuli basani. Da you konto so dem de kapama direct. Isap tak na rustig boy you kapuda pepe amap were de spy de familie. Dat nu op je ai. Ja da. Is pe mega voetba. You chimbre de tak nanga rustig mana mama fodoro pedema play kata. Da fasa mi colonisatori buza if mi chin sabe coinatori contact aqui. Lek say is van de buurt en abaka passie etang en ma etang of en pa. Da uno go aan juku je weet ik ben ook van de buurt toch. Is dat weer arti mi temi otak na you. Dus so mi chin sa otak na aboy voor atenti da. Oké, dan ik ban na you. Amana nak awilo no an slag boy. So maru kapas mapchi. Dat mi op hier. Da pe sak mi no legi da. Of play vriendje jullie ama dat doen san nanga me dati uno as man legi do ja of play love you do of play me kwan legi you do want het is niet waar o if na so antori boki
I go about carta be plane maak mo fodoro. Peda piano a double tentik ba. Non si passi u vedo a casa te double peta. Na langs de straat. En sapta que de orgaf kan ba be reisere man be sasande man bo aksu tak e asan sare du la pe fo drafu se refi. Man dalo ko nom ko kiru se refi om de color van om 50 color van 20 color sa double la pera. Dat de man bo aksu tak asan de orsito asan sare du la pe want het mag niet eigenlijk. Dat me op je tijd meer na man mo fodoro ubende. Daarom ik me betekens maar dat me no one bomu nooit naar de boy like you. Smabe bar mi naar you. See in so one case me body. Me nooit meer zo'n doen als een lang rustig maar. Daarom me boost op je lando. Me nooit meer zo'n doen als een lang rustig maar zei het drama pressie of wat rustig boy goza de van maar silent jaren. Dat map spijt de familie. De ma kaso ritak ana sama papa grota pudere. Daarom ik bino dus aan ma sumariere. De ma kaso ritak ana sama papa grota pudere bruciara. Daarom me sorry lando. Ja, daarom me sorry dat mine du bepaalde san. No mi man. Ni de ma kaso ritak ana ma wande to. Dene for from my brother to. Kana malap no brother da. Want me je lek e for brother van me da pesa be spade da ma bokka pi ma pa baka. Osuti. Dat me ma bella chiuri. Ja man, mi opiai. Mi opiai mi bucho. Ma kosikina na trobi de man about 2 sanati flora man e sukutrobi de man 2 sanati. Mi ne te kap gabo hier. No. Mi go underscore theory. Di mi ratori mi underscore theory mi yere. Amana do you chimbre next. Ma wasko ama contact ures chinson nga a voice. Wan do de. Asansa make me begin de say make me work. Na gado we be gifu next no sana nga boy. Na gado we be gifu next no sana boy. And so for restock opsie, wa restock matter opsie e gwa copy. Demo tegi to. Ja, dat ik dan rustig mee ga doen aan dat pe. Zo maar ik doe maar toe aan. Daarom ik me bewaar dat die bij zijn dat ik me haar me gewoon die rustig maar de zijn boy. Men gaat je kwalijk nemen. Dat je gaat je muziekcarrière en je video's die je maakt vernietigen. Want dan denk ik de man nou spijden ervoor, na omhoren. Daarom ik zie dat ik nooit meer haar gewoon die rustig maar op straat hier. Nou ik haar gewoon die rustig maar op straat dan maar als ik elkaar dan maar de fogi. Of ama brada. Dan ma brada bij wan gon kibiri. Nooit in sabi. Dat is maar kostuum maar papa. Daarom ik niet doe deze sanati. Ja toch. Want je kan rustig maar op een spijden voor van spijden brada. Ja dat je vindt dat ik nog pas krijg. Ja moeilijk man. Zeg je dat? Ik kon je niet willen niet. Tami stak één. Ja maar sta kon je één naam maar dat net voor jou. Ama taal weer de man. Ama zoek me. Ama ik zei dat jullie bij mij doen niks. Ama doen pogi. So him go denki. Daarom ik hem go doen aan een rustig maar zo maar. Je staat bakadi zo maar olur you know. En je hebt zo mij de man eluri aan broertje. Je hebt zo mij bigge belly direct je takje de dan maar papa. You lando pirbo so en man zei de saans komen te you lando sando asane. Je hebt komen zo bigge belly te je takje dit. Takana ma papa sa se be mek na ma you walk you off the DJ ra pirbo so. Mi ete so akal go ta pude. Je sorry direct. Ik ga er een stuk man toch. Oké, dan met je sa spijden en voor de man te doen hebben dat. Dat ik zo aan mijn papa nou ze zegt gewoon met tante of na mijn ma of zo dat beter. Sap tak fasa aan moet doen iets en nou weer boy. Want mijn brother of mijn brother no do you next. En man lo de straat dat je. E van wat boar een gosse toe aan maken. Dat te maar boar corrupt op en aan pres op tama maar bodina of zo. Maar tak de mij doen dus dat professie en na grab de mij grab pas maar staan op elo gwen nou as maar voor unu of zo dan pas maar bekan gosuku aan go pe ama kibele pe ama ze bij pote dat uno sabi dat. Zo ama bekan ro gongi. Daarom ik de maar bekan doen op iets en no denk dat klibis maar briti tak. Ik go in aan broer dat jaar. Nou de maar boos. Ik jaar en go ondernemer dat. I'm not struggle man, I'm not hustle out. I'm not undernemer. I'm not going to awil out. You know, Pia either. I'm not going to awil. No.
Am double. Na boy, no pia yita. Ansa am boy jago pour taper. Na boy pia pire boss. No pia pire boss uta. Yara, yama bruja. Pino briti di doa sana jara. No. Im lukuta tak mi beta kasan ba u foro ko wi tak. Dimbe si tak beda na 2 euro da petok da. If I beta ekte money of if na you money. Mi be wan tak ben bay wan jari na ngen. Ma fino doa sana na ngen tak no deng tak mi briti. Da mi wolak da mi sile kidong. So ma mi de. No silek te mi si ede na ngwa sampe ka do bon sa de do wa fo sa. No silek me briti era bruja. No, dat wan tak mi no be wan le ri wan busan of mi no si wan bufi. Zolang hij doet een don san, sap tak met tegen aan het zeggen. Dat is nou zeker krijg wel iets daarmee breed. Dat is nou zeker krijg wel iets daarmee breed. Zolang hij doet een cadeau san met een fooi. Sabasan natuurlijk. Sabasan natuurlijk. Sabasan natuurlijk. Zolang hij doet een don san, slice op een mama voor. Slice op een fooi. Slice in een takje daar zullen kan maar breed in doen. No, slice op boos. Je hebt slechte vrienden. Je hebt je mag go lee. Like I am a lolly mate of so. No, de orga camp aan een tripje. Dan double ben smaak je voor de. Mina go tak tum si detail zodat mina zap soort papier aan je go nakto. En dat is me moro moeilijk die. Zij dat kan die lee wan lee voor allemaal voor de dat ik ook best snap het. Maar hoe de kakel hoor je ba. Dus dan lee je de bezig en lee. Wanneer zo lee je sabik ba. Je toch landen zo lee je sabik ba. Dus mina zap soort lee je de bezig en lee abel allemaal voor de op je best snap dat van de man doet kaden dus allemaal. Maar sap taki daar. Je bent helemaal vol. You kan dus zo'n aantal. Je moet actiëren. Samen doen je. Zo niet doen zo. Zeg ik ba. Ja maar je hebt echt toch ook op badkamer. Je zou op de badkamer actie dat je zou alkaline doen en dan maar van je aan zo. En mensen horen niet ook broodje. Ik hoor je openlijk dat je de bigis maar bij bar mina je samen doet of mi arki. Die begwa woro ko struggle ko de poku meko. Mi arki. Dus maar dat je op een moment doet ook green en zo maar nou. Maar de criminele lolikaren, you know dat like sami doen we bij een kibri. Bij een kibri te je bij een soort verschijnselen of diplomatisch direct met haren. Mino ba kan zo ben go casco to kim na maar in min majare mino ba go kan ko yi ko. Na mi bigis ma bar mina unuta. Oh, abune não, bigis ma bar mina no brucha. No, mi boos. Mi boos no. Boos no. Boos no de. Dat met de hier. Online boy. Altijd mijn barrière, dat doe zulke dingen niet. Je goeie broeia. Nee. No arki, yo harturi, vind ik ID en dat die. Tibe claro ama toch sang bedoan san nanga ito. Dan orsi ro kibe poti. Orsi. Pesama bem de uma cobel denar. No orsi ro kibe pot dape. Orsi. Ma consuma di doa san. Dat want na wa mai besu kuf doa san na ko. Da da mi te yuto dak. E mi bem tek mi go consuma dan besu tu am chima fo atama ko. Isa sale ma bodaki. Kait na wasna besu kuf situ ko na go fi. Be na so wasa mi wante yidu da wasna besu kuf kapu. Do kapu amang. Iba kapu amang na wala na. Dar ni kapu amang. Nati be wan do. Iba kapu amang. Dei kapu amang ko. No, é go embruia.
boos hè? Boos. Nou, als man op de make ik gewoon niet broeien. Hey! Dit is kleine Shaggy. Daar. Dit is kleine Shaggy. Kleine Shaggy. Ja, pa boeien. Ja, pa boeien. Oh, trouwens. Ja, man. You know, I'm a cowboy. You know, I'm a cowboy. I'm going to problem no. No. Omenyari? No, mano rechter, mano officier, me sabe. Omenyari, me chile kamas kan kisteren. Opa duro. Shaggy, Karen kom. Karen. Sita, não ganha assim, Karen. Shaggy, kaya pina no ansan, deita kasan dis fidire. Nami potengi jata, ikuja. Mina mango da peja jo bari. Ti filho wa pina ni flani, lu kuja na. Ina te kaja. Oh, I know ino mango da pe. No, me den kato rita gats. Ja, maar broertje, fouten ook je pot dat is. Daarom heb ik me betekend dat ik me goed actie zou doen. No, je moet me nog bij ons maar niet meer kwalijk dan. Alleen iets zo'n actie me nog bij ons go. No, iets de actie is me nog aan go. No, doe goed ja. Amang dat aan de voet als aan dat na. Die man draait een zaak. Dat heb je op je eigen. Is die een crimineel? Nee, toch? Oké, zomaar die doet als een boy. Daarom ik me boos uit, boy. Die jongen is geen crimineel. Je know, mag doen als een boy. Ik blijf erbij dat je bent fout bezig. Met tante Jasanati. Yo, pa door dat je. Ja, dat online, hè? Ja, toch. De orgaf campo tegen je toch. Sumana amanta. En zei die naar bij was aan. Hij is niet zo'n type dat je kan go zo tappen, man. Hij is een ondernemer. Maar nou vriendje, maar nou ondernemer, maar draai maar zaak. Maar hoor een feestje naar me zo. Demo actie dat ik moest samen man. Dat na mij draai zo aan zijn dat. Dat kan maar nou rustig boeien. Dat zei die gozo tappen man. Daarom ik misari dat. Daarom ik misari. Mino breitiere. Misari. Omdat mis op zak aan staan uit de Hollanda. Ja, mama kapa man. No. No, de orgaf campo zo die dat jij nou riep man. Je mag verteren man te. Aroko sama potita. Ik heb bij de man geweldig. De ma bo serotama, maar de ma bo silek ina geweldig te doen was aan man. Zo de ma bo satori. No was mij no mag doen aan het na. Maar te meer waren stuks maar ook de ma niet meer kwalijk. Ja man. Ik kan conformen tegen dat ik nou rustig met jou is aan koeren, zo de moet je overstaan. Dan op je eigen pier boosje. Zij dat ik niet waar man. Ik me niet doen aan dat die. Die boos dat je pot zo'n roko. Die boos dat je pot zo'n roko. Ik ben breed hier. Like dat me moest overkomen je. Ik boos die dat zijn aan je. Ik gooi zo'n tekenen. Je no mag kap zo'n boy. No, de jong ben je gaan met next op zang man.
Anders dan ook dat na ondernemer or een stuk man sang no do you next situation nati. En le kwam maar bij een keer je doet zo aan zijn naam. Gama man keer. Heeft jullie gewoon gewaarschuwd dat ik hoe rustig gebaar voelen. Je verstaan. Dat fasanti no kan vallen maar aan toch. Kapaman direct, schoon zomaar. Nou maar ook zo. Oei, daarom ik met tegen zoals maar dat ik me tegen ook baren. Nou, dichtbij per midden. Nog bemoeien naar onder. No. Smabar mina nga uno tak. Sinds me roko sweaty. Fu pai fu mi poku, esing mi poku. Smabar mina nga uno. Tak uno na crimineel. Ja man, strati man bebar mi tak. Strati man bebar mi. Ja man. Utak 1,5 uur hier. 1,5 uur utak hier. Utak 100 minuten. Dat na 10 minuten. Ja man. Ja man. No, ja litori. Ja pot mood bana. Ja litori. Litori. Beter ragazzi. Litori. Sabi tak te you do once maar was aan zo ten onterechte. Je tori se appointere. Miete yi. De lucidei no de vrei. Faça uma mãozinha pouco. Ne ba mu yere ma mine de santere. No, mine go lo swap chimbu. Ja, kan kom de brada fama of de ne fo fama do awuri senator. Dar me baruta. Ja, da yap o me mai ne sab de ma dak de ma fuck up brada fuck up ne fo. Ja, da kon tak imitango tu ma de ma aksi dak even pesa ba ma fu di do di so asana mitanto of so. Isabi to? Dat demo aksi to tak no mine fo no de stok bo isa kam idra ma presi. No, mi man. Zie, dat is maar doen we iets. Dan meteen dat ik de saus appointeerde. Dat bakari te test maar doen we zijn toch. Dat is maar om koerelijk de man naar spijden maar. Of lijkt de man fout. No, ik heb ze niet aan de man. Dan maak ik me negotie, je wa maar voor een stuk man, dan maak ik haar wel gonga man. Meteen hoe zijn de mensen doen zijn toch. Ze zijn te appointeerde. Traman contact you. Traman contact you toch. Traman contact you. Tra família vai me contar aqui, tá? Tá que sou marido que sou uma sangue a minha família. A mãe não sou bom. Então, isso é feito, é fiado bastante. A mim tem que passar me que goi na faúde, tá? Me diz que eu acho que é influência álcool ou açúcar. Não me diz que álcool pode passar também. Tem que morar fora açúcar e hambúrguer. Ja man. Mine besa we meki bedi na buru ya jare. No. If I'm be do once and I put that's me botak understand. Botak no de man be kan do so na right. Dat alas ma botaki. Tak de man be kan do so na right. Atana de man santa. Maar je kinderen dat je double nou was maar voor dodo. In plaats je kaal je kinderen dat gewoon, dat nou loos man. Go dadelijk bakken. Zie? Want we wonen niet daar. Zie dat? Nou hoe kon lul ja. Ja, dat is wel man, samen tak zo. Nou, you no bote ik man tak. Nou sorry na mi kon lul ja. Je nou man tak asanati. Nou. Ik doe zo dan dat ik tegen basa uit dat. Je doet het naar je pressie. Daarom ben ik heel blij dat ik me nog maar kon naar boven voor unijaso. Na me tegen ik blij dat tempo voor una om de sanatiek ba.
We zijn zo stom dat we bouwen doen na uno abdesma pressie. Zo dom ude. Met een zomaar naar de boeien toch. Criminelen denken zo. Daarom ik me niet moeilijk aan. Met eten, hoe je vrij pas zo go na boeien ten pressie toch. Hoe net aan dat peter. Zij you go do like you et aan dat peter. Dan ik tegen je ba. Fa. Jos rotte de carrière fuck up, daarom make me tegen je ba. En lek me briti. Nou, vriendje, denk je zo. Hier is aan takara je toch, I baat is fuck. Why de baat is fuck? New style, zij play pokuja. Baat is fuck. Michael Deira, update, baat is fuck. Soete patat slice, baat is fuck. Dat want ik libisma. Misschien stak wat om mij fight toch. Maar zij me play pokuja malo bono. Dat weet ik dat. O baat is fuck. Jij go do de society. Mi lady na Flora pas mi bete. Om mi poku im ko in actie. Ik kan ko in actie auto om mi familie toe. Isa pe stak ide helemaal voor bezig. You know maar dat kan maar na kabilo. Dat asanti ba je go denki dat kan mi fout man. Nu pas me kiss mi se de fisk la isa pleti. Ama nak je op timber dat maar of ama nak je. Nee dat pay fout. Want dat wil dat pa mij dan. Ama bekend ik van de kade doen aan na ngonu. Je zegt van maar fos be follow aan toch. Oké, comité you aan san. Je van maar fos be follow aan toch. Oké, sma boye pa maar isa fos de daar woon tei. Maar oro kola gina man. Sma no be sap tak na san tu body. Maar dat kan ama gewoon dat gewoon je kon ik kapal maar gewoon brap. Dat is ça. Maar dat gewoon met kan. Je pem op je eigen babroja. Even na maar befala maar aan terama bo longkong. Dat de mensen kan ik gewoon no actie toch. Dan op je eigen pirbo. Ze zeggen dat ik me moeite naar Jolande. Met de ik bata maar de van maar rustig de fala man. Amai tak rustig na onu. We fala man. We play wakamanga man. A fout zijn we met een sap suma na de achterbaan de voor de man. Suma na man brada, suma na man nefo. Suma na suma van man toch. Oké, je sap na suma ya wakamiti. Zo actie tak zei de meki dus zo na met chinef of met chi brada. Of zei de meki go met tanto of zo go die da pesuma. Is tak de man apwa sake draai da peto rustig te. Amante dat lu kuja so kwa feesta insi, you kan double your face pasak fu mi de maburiano de. Nee go fara boyan. Pite ik ba toch zijn met me de santa. Omdat je kan met na ngo barada fama fu ne fu fama boyi. Direct saka actie tak zei met je dus zo aan nama. Is tak amana model dat toch. Dus is je amana ma doen ek zijn, dai nak mi no. Dat amote yi, so atra amote yi. Har oru gimi, da mos tak na gong mo argilando. Dat tu atra amote yi, atra ne fu fama fu barada fama to. Pir borsu. Tak amana no adu so asana et okay dai harwa oru gimi. Yo ino ha yo kilu ku jam yo harwa gong di bam bam. Dan daarom ik mi de santa as en man sang rustig. En die oprecht bezig toch. Misap tak asan no tanso. Atoro apwa watere. Small jong pogi so man. Wamango wakamit mi da moute mi ta slice. Mi do ba adu so asana ngere ma se kessa. Ko mi sile ki ba di perso man. Amano ma du next sana ito. Da player asana gim da mo so itak. Mi no hori kene na ngai boy slice boy. Dat want tak mi chare go tum si fara lando. Dat mi obe opi ai. Dat gebeur na ngai. Mi chare go rustig man toch. Pet bakadi sabe kan gebeur na ngai toch. Ibe kan balande in wa onder vraag info. Brada of nevo fu so man. Ja, toch dat zei de me kap mi brada, of zei de me kap mi nevo. Want je was al helemaal fout bezig. En if no de nou aan if kap mi. Mi e do awuri sende mij. Dan me tegen ik batak lando. Mi no be me ki in de situatie zo want dat you denk ba. Dat you konde. In zo'n situatie konde toch. Dat gaf tempo tegen. Nam di descent moro boy. Nam descent moro boy. Mi no ba mi no ande de soir. Non man na kwa onschuldig libisma. Non, sap tak burit mo conquérir. Na frietjes aan je doet dat pelando mi be bari battle. Dus ma be bar mi na ngayu. Mi te ik battle sa je doet ook na rustig met we go play wakama gide man ta.
Dan mi te gis mak badak mi la tango ma argi. Daarom ik die bergongi scoutu no dominex. Maar sap dat je nou een crimineel. Je maar dat je nou een crimineel ja. Dat de man sabi. Dat je nou een crimineel. Ja, dan ik met de ken silent. Ja, regards. Ja, dan ik met de ken silent. A life disi bekon tevoorschijn. Voor bekon soort Orlana dat hij was helemaal fout bezig. Orlana 1500 sma, 1600 sma, 1700 sma. Mino collega, mino si 18 barki, 17 barki sma. Jere a gebeurtenis disi. Fa ju falwama aan ten onrechte. Dat u boos. Die jongen is geen crimineel. Aman no teknexie. Aman no brokonexie. Aman tak nanga mamofona ma oso. Ama maitang. Daarom ik met mine wakananga do mata. No man, you make me go strafu. You do ons aan permissive bo control. They do ons aan omdat mi de samen nanga you, dan gaan we samen de bak in. Mi no e wakananga de man dat we betegi de orgaf kempak ba. Ja, boom. Weet je, de orgaf kan bakbatten. Dat moet je wat kan gaan doen. Nou, weet je, ik ben dat je de medeplichtig. I like this, nooit een seconde meer lachen. Maar ik zeg dat, als je was zien, zei je potaman dat je. Het is maar uitloeken, maar dan moet je dat, dit is wat je mij denkt, samen doe je next. Samen doe je chimbere next. Soort business hoe bij bezig next. Gewoon zomaar, hoe doe je aan het nemen, man. Dat nou fout zijn. Non going de optie dat die broertje. Non go sroto dat die broertje. Fout. Je sroto of noti. Je sroto of gof soso. Je sroto gof soso. Voor zomaar je sroto ook wel aan door. Je sroto gof soso. Douw boos. De 100 minuten door, 102 minuten takje. 142 minuten. Wat ik het 3 minuten door dat kiri. Ja man. En plus dat eila december thing. Die Brita. De duivel. Regeert als een brisende leeuw. Satan daar. Regeert als een brisende leeuw. Ja, dat is de biggie smart akita, biggie smile ruta. Biggie smile ruta, tak Satan regeert als een brisende leuwina uruja, dus die wat toen mij vet toen precies, wat kan ik tracing? Dat je me doet die jamine going sansani. No, biggie smile baruta, December tento, takru wat kan ik nou doen man. Ja toch. En te juru door ook bafama doe atakru na ngayu. Ino madraya toch go terug. Ja toch. In eerste fase veel kan voorkomen. No bemoei na de man dat mine doe. Mine moei na unuta. No no ma doe mi next. Sma bar mi na unuk basuma na unuta. Dat dien ik te luisteren. Wat dien ik te doen? Dat dien ik te luisteren. Sma bar mi na unuk. Dat dien ik te luisteren. Dat dien ik te luisteren. Dus maar paar minuten gaan dat me appiëren dat. Dus dat me appiëren dat. Dat dan ik dus maar de bezige leg mee, dat me de bezige arki. Ja toch, dat me sabi ik bij dat me moest arki. Ik denk een minuut dat we druk keren. Nee, ik heb vandaag niet gekomen. Nee. Ja man. Ja, te nam ko du sana nga restek man. Tak dem au du sana nga yere. Dem au du sana.
Wat is dat? Ja man, misschien wel maar lekker een stuk man. Dit is allemaal mijn background. Wat is dat? Respect ja guys, respect. Ja, je chef vrij post een guano matter. Vanaf me groko nooit bedwing. Je me ask me say dit. Tegen de man dat je nog kan sap suma na so mijn brother van mijn neef. Ja, dat is lekker na mijn woorde. Nou, nee, toen is dat van mijn neef of van mijn brother Kirik ba. Terwijl de mij controle. Hoe tak 1 uur en 45 minuten ook bij de woorde Kiri. Woorde Kiri ja ragazzi, woorde Kiri. Nou, wat voor woes heb ik voor de jeugd. Altijd de man controle, toch even normaal controle. Wist de man lafi, wakana na gado. Make gado control you. Beter, make gado control you. Look ya. Wogwe ta. Wogwe. Utak 1 uur en 46 minuten toch wogwe. Ja ta. Mine dus al na respect maar op onschuldig man. Nou. Nou, onschuldig. Nou, men gaat me kwalijk nemen. Je moet ondervraagje die. Dat ik zo aan man doe. Nou, ik kan kon lauweren, Olana. Boy, je moet er kassen jaki hier. Ik kan kon lauweren, om eens mijn actie. Ik zeg die kon lula, boy. Zat kan lauweren. En dan kan ik kon lauweren, boy. Ja man, ze hebben toch zomaar tja weten zo en dat gewoon mensen mij stellen vragen dat gewoon niet kokken zien. Zomaar. Moet ik als een jakje die broertje. Ik tak 1 uur en 47 minuten. Beter hè. Ja, amagolo goede familie vriend. Pay, in een kopie. Nou, stop Kora man boy. Stop Kora man boy. Stop Kora. Asten say Kora man dat in een kopie da. Oké. De bigis wa botak na so atakru e wakakba. So atakru e wakakba. So atakru e wakakba. You don't can lose pass. Dat was tegen Kari dat bij ego. De stemmen eens. Fugo baka. En dan heb je de lobby freedom. Je noemt Korwa maar. Het is goed als het aan maar. Ja, je moet bij mij direct. Dat kan zijn zeggen play dat pena maar tussen dat. Nu denk je moet ik heel play naar je. Je noemt Korwa maar. No, lik na boos en na meedoen. Dat terwijl als aan de boom. No. Tewa ma bo weer aan mijn editor. Dat ma bedoel als aan het. Dat kan dat man ook was straf voor zijn reserve. Dat ma boosje lek. Amano bij de opgewassen tegen zo man. Maar man maar leeg school toe. Of leeg direct gelijk aan het nou gevaarlijk man. Amat aan zo aan boy toch. Dat permette dat alles ma boos stappie. Zo in Pochoroko alana. Dan op je IP borsu. Dit maar van mij zelfs als mama zat ik aan mano geweldig naad. Je know maar liga boy dat je. Daarom ik meteen dat. Look hoe je zo. Meteen ik bij. Je know maar liga man je. Als maar voor je alana. Je know maar liga boy dat. De kan maar zo man. Ik kan maar weer hoe dat. Maar zo man als maar voor je. De orgaf kan pas even boost op je nu. Vast vaak gezien van ook op het boost op je nu. Want je know man, go ligis maar lekker was het opgewassen tegen boy. En dat is het wantie. You na leksami botak ik ba. Te na lek ten bos toe was maar zo maar. Dat want ik nou was mij best kus toe zo maar aan gaan fi. Dus you nou was mij was ik of kapu gewoon zo maar. Mek de maar lekker je kan iemand kappen. Wel met ik ba na nou low maar zo niet doen dat per. Ja low maar zo niet doen dat per. In no be mag kap zo man. Hij is geen crimineel. Maar ik ook krinkona man sensi, draai man tenti, dape, daarom. Je takasanati. Een feest de nama also. En if you look boom. If you look boom, aboy, dat zelf orga feest dat je gaat. En aboy dat zelf bij orga feest. If you look boom, go dape, hoe jij drie vast mapje.
You too. Je hebt ook Jan erin vast maar op je all en dan op je bredafi. Maar goe Jan. Je te weet doas aan het aanboei. Kan je maar zien is maar kon goe Jan ze de vida pa fesira. Het te weet ik kan niet jammer aan Jan van mijn drefi. Die doorgaan aanboei. Zo'n mens ben jij. Net de mij baggy Jan. Toch even aan man. En nou vind hoe ben ik dat? Meer te kan je van je balanden na vind dat. Mine legi no asma. Mitchine geen is van de buurt. Dat kan dat denk dat ik nou uitjaren jugo. Si familie non legi da. So. Lek ik ook wel kip chip ook dat pe on ben te play. Zei dat. Orsi. Die want chiuku. Minon legi da. Orsi. Lek ama gol loli mate na de wanti. Of lek ma vriendje you mate. Nou, dat is zo santi. Ja, dat was bij mensen naar Mitchine keda. Minon legi Mitchine keda. Lek ma go klesas maar dat you go jumpo. Zei dat lek ino be firi isirif orsi na ola. Ik ben de archie daar. En met de gig bij daar. Even naar de boenen en met je nekje snap je ook. Ja, dat snap je ook gewoon in het dat met de gig daar. Ja, maar ik wil bladen en muchas. Maar daar leuk pas muchas. Ja, na juru meluku. Pablo Fide. Weet je nog kabel? Ja, toch gewoon die water. Não, como eu não culpa a sanidade. Ja? Aí tem chão, o briti. Não sabe o que ele chorou, é que tu tof cabelo cuja. Boiu, tá caro coara. Auroko. Pacote. Eu aqui não, meu, tá aqui no copo tina sanda peão. Tina tas. Vai, como pina lá em Bola. Não, me na Euro me velho, como é que na Euro? Até 3 minutos. Até 3-4 minutos, eu até 8 minutos, eu vou live. Até 8 minutos. Não, na 1 uur en 52 minuten. Ja, man. Ja, dat is Victoria Abraham me en dag naar hem dag. Dat kan ook gewoon naar feest dat is er voor jaar 3 vast mapchen. Toch later we het aan worden. Dus het zijn mijn lobby, hè? Dus het zijn mijn lobby. Nou, zo kan mensen niet meer kwalijk toch. Maar je nou als het takken die bisma. Is het dat? Nee toch. Nou, dadelijk naar telefoon mogen jas. Telefoon meer 50%. Meer aflongo jas, man. Gewoon ook 2 jas er ook. Nee, dan. Dus meer dingen voor. Nou, meer dingen dan. Ja, man. Matrama bola fiere, Olana. Matrama bola fi. Dat menen kita. Matrama bola fi. Ese sanga bodu. Ama bo briti tak so asa bob sangai. Matrama bola fi plus ama bo briti tak so asa bob sangai. Então 5 minuten. 2 minuten sa kagweta. Tadora 2 euro ja, dat kan hier. 2 uur. 2 uurtjes, amper 4-5 minuten. 2 minuten ter weer. Nou, trama bo briti ama bo lafio. Dat ama bo di. Want trama bo briti plus ama bo lafio. Mi boos. Nou, mi zap tak na de makangi kopita. Ja man, ik is mama keri ik wel aan door in school toe aan. De man dus meer. Ja. Ja man. Hier is alles mee dat ik. Mine bij de makkelijk boy voor zitten. If de man bij wist niet, kan hem bij morgen erg morgen man. Ik ben een week boy. Dat met de gita. Mina oplek is dat met de gado passie orsi. Dat me barak chimanati. Dat na mit sapte mama doen geweldige zijn of zijn egwa kopita. Dat met de gita. Pestraf mas bakani mi kwala.
Doe aan dan waar rustig maar. Of op chilingen. Met een ik bad straf, man kan niet meer kwalijk deze route gewoon in zien dat. De mij niet meer kwalijk. De mij niet meer kwalijk era. Het is 3 minuten. De mij niet meer kwalijk. Het is 3 minuten dat we er keren. De mij niet meer kwalijk. Ik kan nog een boos aan niet doen. Daarom heb ik me op je eigen. Met me nog een strafbare feiten. Ja man. Daarom heb ik die bedas eruit. Dan ben je dat gas. De kon zo habiten. Hoe nou had die rustig maar. Dan heb je maar zo maar. Nou, dan kon je man kan ook een killer kunnen onze conclarie. Je verstaat het. Nou, gong we aan die crimineel. Dat crimineel is er even komen. Je volgt dat. Het is 2 minuten duidelijk. Nog 2 minuten. Bijna klaar, nog 2 minuten. Ja man, ik op de comments, je hebt gelezen, slice. Ja man, Amoro Bounty, stop. Ja toch? Ja toch? Met Egi. Ja man, met Egi, maar doe dat zo natuurlijk man. Hier is het smijt gezegd. Ja toch, zo je Amoro Horsi. Doe ons aan P, stak in, was maar doe je ons aan. Maar gewoon zo, nou, je gaat geen probleem. Nog 1 minuut al gaat. Nog 1,5 minuut. Nog daarna 57 minuten. Ja, dan is het 2 minuten. 1 minuut zoveel. Ja, wist je moet ook al wel hebben. Ja. Ja, maar de maar wist je maar toch, de maar veranderen. Ja man, Alana in de laatste 3 minuten zo niet altijd gitaki. We zijn boos. Zeg je toch? Alas maar weer chillen, weet ik je silence, maar ook boos. Oh, rustig man, je chari zijn gope. Zijn kap wanteren gita. Ja toch, daarom mee bari, dat ik ken silence. En die zijn het morgen. Ja man. Ik basta. Ah, 1 minuut nog maar. Nou, dan precies 58 en 30 seconden. Hoe moet je zeggen, hè? Hoe moet je zeggen, hè? Não, moça. Compre para ela, que ela não pode ir na frente. A do que mostrou é isso. O que é isso? O que é isso? Aí mostrou é isso. Não, é 1 minuto. Deixa quando eu falar 1 minuto é longo. Ora desse waktu macam ni. Yeah. Ya kisah mostrou é isso. Wat er keer 2 uurtje op dakje. Extrair saber, então.
Ja. Weer ik met meer en voeren. Ja. Dat kan dus zijn dat. Ai, mas não pode agora wat na busmiri que ele toca alta. Hey, natuurlijk, ba. Oké, gas zijn in het land buiten, maar dat hier, zet hem goed. Wat is €2? Wat dat hier, Olana, begigado. Tek gado in Libya, tek gado in Libya. Ami tek gado in Libya, na so gado ben rokota. Ya di me bonu na akele. Tek gado in Libya, dat ik wan kaya pi brucha. Ja, buiten era mi do kiri, ano ma tro 2 uur en 1 minuut. 2 uur pas met elkaar, buiten era, buiten. Kuja. Mi do kiri era, buiten era. Buiten era, tot sinds dat mis buiten.